Goedemiddag allemaal, mijn naam is Azad en namens FXFlat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een Japans aandeel. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FXFlat. Dan gaan we zoals gebruikelijk even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar FXFlat. Voor degenen die FXFlat nog niet kennen, we zijn al meer dan 25 jaar actief als toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus vooral daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen, futures, indexen, maar ook vooral de forex CFD's. En dat is dus allemaal mogelijk met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n tradingrekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FXFlat website aan te vragen. Wat daarnaast nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FXFlat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens oefenen, rondkijken, kennismaken met de MetaTrader handelsplatform. U ontvangt hier dus ook oefengeld op en ook nog eens gratis de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online accountbeheer. En hiermee kunt u vooral wereldwijd beleggen en vrijwel alle mogelijke effecten op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld de Amerikaanse aandelen zijn er te beleggen vanaf $1 per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het aanvragen daarvan gaat gemakkelijk online via de FXFlat website. Wat daarnaast ook nog mogelijk is, dat is de mogelijkheid voor een depootoverdracht. Dus wilt u bijvoorbeeld de overstap maken van uw huidige broker naar FXFlat, dan kunt u op die manier eventueel uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat het met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij ons terecht. Afsluitend hebben we ook hier wederom de demo beleggingsrekeningen in twee varianten. Eenmaal het handelsplatform, de Trader Workstation. Die is aan te vragen via de FXFlat website. En anderzijds hebben we ook de paper trading rekening. Die 1 op 1 hetzelfde uitziet als het online accountbeheer. Waar we zo meteen met Tom een kijkje op nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live rekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze rust achter, dan pakken we die samen met Tom op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag, welkom Tom. Hoi, Vandaag wederom een interessante analyse van een Japans aandeel die sterk gegroeid is. Ik ben zelf ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, het is een leuk bedrijf waar ik het over heb. Lasertech Corporation is het Japanse bedrijf waar ik het over heb. Het is 25 miljard waard. En het aardige is, en dat zien we bij de profile, ze werken slechts 859 mensen. Dus dat is een heleboel waarde per medewerker. Dat is opmerkelijk veel. Ze zijn gevestigd in Yokohama in Japan. En het is een bedrijf met nu nog een koers-winstverhouding van bijna 59. Dus dat is dan vrij duur. We gaan zo meteen eventjes kijken hoe dat eruit ziet in de grafiek en hoe we verder daarmee zitten. Ik wil eerst eventjes naar Lasertech toe. Ze hebben een aantal dingen op hun site staan. En ja, prachtig. Maar wat eigenlijk mooier is, ik wil het hebben over de kwartaalcijfers. Je ziet, dit zijn de kwartaalcijfers 2022, 2023 en dan door naar 2024.
Wat opvalt is per kwartaal kan het enorm verschillen. Dus je moet niet naar een kwartaal loskijken. Je moet kijken naar de trend. En de trend is duidelijk, die gaat omhoog. Ze maken steeds meer omzet. En dat vliegt omhoog. Dat was het vierde kwartaal 2023 was echt extreem. Maar ze gaan flink door. Hun kwartalen lopen overigens niet gelijk op met het kalenderjaar. Dat moet je eventjes weten. Dus dat is even een punt. Kijken we naar de backlog, de orders die er liggen. Ja, die liepen iets terug, maar zijn nu weer omhoog. Dus ook daar zie je dat het op zich niet vreemd is. Er is één ding van belang als we gaan kijken zometeen. We zien een klein dividend. En als we gaan kijken, dan zien we hier dat de koersen in Japanse yen zijn. En Japanse yen, heb ik even nagekeken. 1 yen is 0,0064 Amerikaanse dollar. Dus iets meer als een halve cent aan Amerikaanse dollar. Dus dat is wel een enorm gereken. Het is wel jammer dat ze dat zo doen. We zien die koers-winstverhouding. We zien helaas, dat is een Japans bedrijf, dus je hebt veel minder gegevens. Hetzelfde met Europese bedrijven. Geen verwachting voor volgend jaar. Maar we gaan zo meteen wel kijken naar hoe het er allemaal uitziet. We zien hier, profitability is ontzettend goed. Ook return on equity, dat soort zaken, allemaal heel goed. Geen short positie bekend. Ja, dat geven ze niet door. En dan hier 230 biljoen yen omzet. Ja, dan moet je dan gaan omrekenen. En makkelijk is een halve Amerikaanse cent per yen. En dan kom je ergens op uit. Maar die groei die is dus enorm. Maar we weten dus nu, let op, per kwartaal kan dat verschillen. Dus je moet eigenlijk naar een jaar kijken. Dan heb je een beter idee. Ook de winst is enorm aan het groeien. Ze maken dan cash hebben ze 29,7 biljoen aan yens. En er is geen schuld bekend. Nou ga ik ervan uit dat die er ook niet is. Maar ja, dat is eventjes de vraag. Dit zijn yennen. Dus yens, de boekwaarde. En we zien dan, als we naar de cashflow kijken, dat is ook fantastisch. Dus hier de cash wordt al bijna verdubbeld met de vrije kaststroom, als je dat zo ziet. De payout ratio is 26% en dat is een half procent dividend wat ze dan uitkeren. Dus dat is op zich heel mooi. Gaan we even kijken. Houders zullen er niet veel bekend van zijn, want ja, dan zien we alleen hier kleine berichten. Het is natuurlijk een Japans bedrijf. En wat wel interessant is, zou het anders zijn van de financials. Die zie je namelijk omhoog knallen. Dit is waar het me eigenlijk om gaat. Je ziet die groei van dit bedrijf is enorm. Ja, en dat is natuurlijk van belang. Het ziet er niet naar uit dat dit snel stopt. Gaan we dan kijken van ja, maar wat is dan dit bedrijf? Dan gaan we even zien, waar zit dat? Oh, hier natuurlijk bij de producten. Dit is een bedrijf wat met lasers bezig is. Maar ze hebben dus verschillende lasers, ze hebben microscopen. Ze kunnen testdingetjes doen. Ze zijn in semiconductors actief. Het is high-tech. En het is naar mijn idee high-tech. Dus ze hebben grote spullen. Ze leveren dus niet aan particulieren, laat duidelijk zijn. Het zijn grote machines die voor bedrijven nodig zijn om wat te kunnen doen. Laboratoria nodig zijn. Maar het is met name ook, net zoals een beetje zoals ASML. Je maakt machines waarmee anderen dan hun werk kunnen gaan doen. Dat doen hun dus ook. En dan is het bedrijf maar een ruime 25 miljard dollar waard. Maar ze zijn nog met niet eens 900 man personeel. Dus dat is toch wel enorm. Je ziet het zijn allemaal van die grote machines waar ze van alles in doen. Maar de vraag naar die producten is dus groeiende. En dat zagen we net terug. We zien dat hier ook in de orders. Ja goed, dan de balans blijft een beetje schommelen rond dit gebeuren. Dit is met name ook, het springt er toch wel uit, die lijn omhoog. Dus in die zin een goede zaak dat het zo gaat. Dan gaan we eens eventjes kijken naar de grafiek. Dat is even van belang. We zien dat in december 2021 een top is bereikt. En die top hebben we nu weer bijna bereikt. En ik zeg even bijna, want hier zijn we er ietsje overheen gegaan. En hier zijn we er nog niet aan toegekomen. Dus we zetten net onder die top. Dat is belangrijk, want onder die top zou ik niet instappen. Dus dat is eventjes van belang. Ik denk dat het verstandig is dat eerst die doorbraak komt, hier doorheen, en dan het liefst de slotkoers. Dus dan moet je even kijken waar hier de slotkoers lag, de hoogste slotkoers. Dan moet je hier doorheen zijn en dan pas
zou ik instappen. Dat is puur om het risico te verlagen. Want het is altijd zo, mensen die hier zijn ingestapt, die hebben zoiets van, ja, dat was in 2021, eind 2021, nu kan ik eindelijk mijn geld terugkrijgen. Dus hier dacht iemand dat. En die, nou, ik wacht nog eventjes, huppakee, naar beneden. Nou, die heeft hier zoiets van, nou, ga ik eruit. Dus dat zie je terug. En dan kan het zijn dat er geen kopers zijn. Dus dat is eventjes de vraag, want kijk, er zijn wel aanbieders, maar er moeten natuurlijk kopers tegenover staan om die koers omhoog te jagen. En die kopers, die zijn nodig om hem over die top heen te krijgen. Dan is het feit dat je een koers-winstverhouding hebt van 59 is geen pre. Dus het loopt, dan moet ik zeggen, de koers lijkt vooruit te lopen. En dat doet het in feite ook, dat deed het hier waarschijnlijk ook. Maar de omzet gaat al omhoog, maar die winst moet nog groeien om die koers-winstverhouding van bijna 60 eigenlijk te kunnen beargumenteren. Dus het is nog vroeg. Vandaar ik zeg, we gaan geen haast. Wacht tot hij erdoor is. En dan eventueel toeslaan. Dit bedrijf gaat nog wel verder groeien. Maar we hebben geen haast, want ja, je wil met het sentiment mee. En dat sentiment moet zich bewijzen. En dat bewijst zich door een doorbraak over die hoogste koers ooit heen. En zonder dat ben ik pertinent geen koper. En we zien ook de indicatoren nu iets omlaag gaan. Prima, helemaal niet erg, want dit is ook, hier was het koopsignaal en dat zagen we eigenlijk toen ook bevestigd worden. Prima, nu wachten we gewoon af totdat er weer een nieuw koopsignaal komt en dat is dan bij die doorbraak. En als dan inderdaad ook die indicatoren weer meewerken, is dat weer mooi. Het zou kunnen. Het ziet er naar uit dat die beweging er wel weer in kan gaan zitten, maar je moet er gewoon geduld voor hebben om dan pas te gaan. Wat het dan doet, is in feite het risico verlagen. Er is geen enkele garantie dat als je wacht op die doorbraak en dan instapt, dat die daarna niet meer omlaag gaat. Dus zo moet je beleggen niet zien. Maar het geeft je dan wel een moment om de stop los in te laten stellen en te gaan. Want op het moment dat je dus nu boven deze lijn in zou stappen, en die lijn kan je hier trekken, maar die zou je bij wijze van spreken ook daar kunnen trekken, want hier is eigenlijk dit is de hoogste stop, hoogste slotkoers. Ja, het is een extra steun, laat ik het zo zeggen. Maar het is dus geen garantie dat dat zo is. Maar je maakt het je eigenlijk een stukje makkelijker. Want je wil met die trend mee, met het sentiment mee. Nou, en die kans is gewoon groter als het doorgebroken is. Zo is het nou eenmaal. Maar het blijft een nummerspelletje. In die zin, procentueel is het vaker zo dat het dan doorgaat dan dat het omlaag gaat. Het is nu zo dat je 80% kans hebt dat hij naar beneden gaat, omdat je er niet doorheen bent gebroken. Ja, dan met zulke kansen zou ik gewoon niet instappen. Ben je er doorheen, dan is die winstkans veel groter. Dus vandaar dat ik het zo zeg. Heb ik nog verder iets? Ik dacht het niet. Moet ik even kijken. Nee, de analisten waren er niet. Nee, en wat dat betreft, daar wil ik het voor nu bij houden. Zijn er vragen, Aris? Nee, dus wat dat betreft allemaal duidelijk, Tom. Oké, nou dan ben ik er morgen weer met een volgende analyse. Ik denk dat ik al weet waar het over gaat, maar ik moet er even nakijken of ik dat werkelijk doe. Ik denk dat het ook een interessant bedrijf is. Dus dan tot morgen, Aras, SVO. Nou, geweldig, Tom. Hartstikke bedankt. In ieder geval een uiterst interessante analyse en webinar. En iedereen ook bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens.